De overheid heeft de afgelopen dagen een flink pakket maatregelen afgekondigd met betrekking tot het coronavirus. Uiteraard staat in ieders gezondheid voorop, maar wat als je ondernemer bent en je deur hebt moeten sluiten? Of je bent zzp'er en al je klussen worden afgebeld? Dan zit je toch met een hoop vragen. Nou, KVK werkt voor ondernemers en daarom hier aan tafel een aantal experts van KVK om jullie als ondernemers nu zoveel mogelijk te ondersteunen met de vragen die er leven. Marije, Willeke, Paulien, van harte welkom. Heel fijn dat jullie er zijn. Marije, om met jou te beginnen. Het coronaloket, dat hebben jullie geopend. Wat is dat? Ja, in nauw overleg en samenwerking met het ministerie van EZK hebben we het coronaloket geopend. Echt een plek waar ondernemers vragen kunnen stellen over de impact van corona op hun bedrijf. Ja, en met wat voor vragen kan ik dan bij jullie terecht? Wat kunnen jullie voor mij als ondernemer betekenen? Nou, het zijn ontzettend veel vragen die bij ons langskomen. Maar de top 3 aan vragen, dat gaat toch wel over personeel, over financiering, maar ook wel over de maatregelen die de overheid nu heeft. Ja. Willeke, al jullie hulplijnen staan ongeveer roodgloeiend. Hoe kan ik het beste bij jullie terecht? Ja, roodgloeiend, dat zegt het al. Dus de telefoon is echt overbezet. Dus het beste wat je op dit moment kunt doen is de website raadplegen. En daar hebben we eigenlijk alle relevante onderwerpen benoemd. En daar proberen we zoveel mogelijk informatie te delen. Ja. Dus dat is de snelste oplossing. Ja. Nou, Paulien, hebben we de afgelopen weken natuurlijk gemerkt dat er continu de informatie eigenlijk weer verandert en je ontzettend actualiteit in de gaten moet houden. Hoe kunnen we dat bij KVK het beste doen? Nou, dus natuurlijk volgen wij ook de nieuwsberichten en wij actualiseren de website ook elke keer als er weer nieuws is. Ja. Nou, heeft KVK een aantal praktische adviezen op een rijtje gezet. En we hebben er 5 voor jou op een rij gezet. Check de overeenkomsten en verzekeringen. Ga in gesprek met je leveranciers en personeel. Je kan je liquiditeit in beeld brengen. Bekijk of je dingen anders kan doen. En overheidsmaatregelen. Nou, laten we ze allemaal stuk voor stuk even langslopen. Het eerste punt, Willeke, check je overeenkomsten en verzekeringen. Waar moet ik dan zoal aan denken? Ja, heel veel ondernemers werken met de algemene voorwaarden of contracten als je een zzp'er bent. En daarin maak je afspraken met elkaar. Ja. Dus wat zijn je rechten en plichten als opdrachtgever en als opdrachtnemer? Maar ik kan me zo voorstellen dat een coronavirus niet in je algemene voorwaarden voorkomt. Dat zou goed kunnen. Ja. Maar daar ligt wel een basis. Dus daar kun je kijken of heb je kosten gemaakt? Zo ja, moeten die dan wel betaald worden? Kijk, dat een opdracht niet doorgaat op dit moment, dat is heel cru. En dat alle gewerkte uren worden dan toch niet betaald. Hè? Dus dat is wel een ding. Maar zo'n overeenkomst is wel een soort uitgangspunt. Daarnaast heb je vaak ook verzekeringen afgesloten. Ook daarvan dekken die dit? Ja, bedrijfsverzekeringen zullen niet dit zo snel dekken. Maar je hebt wel een coulanceregeling bijvoorbeeld. Nou, dat ligt heel erg aan wat voor soort verzekering het is. Welke verzekeringsmaatschappij. Het is echt maatwerk. Is dat voor jou wel of niet van toepassing? Dus dat zou je kunnen uitzoeken. Ja, en daarnaast denk ik dat je in gesprek moet gaan met de mensen met wie je zaken doet, met je leveranciers. En wat, iedereen heeft een probleem. Het is een soort visieuze cirkel. Ja, want daarmee zijn we eigenlijk al bij het tweede punt aangekomen. Ja, ga in gesprek met elkaar en ga kijken van wat is nu de overeenkomst die wij hadden? Hoe kunnen we naar redelijkheid voor beide partijen ergens uitkomen waardoor voor ieder zo min mogelijk schade is? Ja, je zei het net al, visieuze cirkel. Lijkt me best ingewikkeld, want het wordt natuurlijk een soort piramide waarbij de een ondernemer de volgende. Precies, ja. Alles heeft invloed op elkaar. Als je leverancier bent aan horecabedrijven bijvoorbeeld, dan kun je nu je producten niet meer kwijt. Maar die liggen dan in de koelkast en die hebben een uiterste houdbaarheidsdatum. Dus daar ligt een probleem. En de afnemer kan het niet meer afnemen. Dus dat is echt, dat gaat elkaar opvolgen. Ja, maar stel je voor, ik ben zelfstandige, zzp'er. Ik heb een klus, die wordt 24 uur van tevoren afgebeld. Ja. Kan ik nog factureren? Nee, waarschijnlijk niet. Nee, je kan je eventuele kosten die je gemaakt hebt, zou je kunnen factureren hoogstwaarschijnlijk. Ook een beetje afhankelijk van wat je met elkaar hebt afgesproken. Maar de uren die je niet hebt gewerkt, zul je niet zomaar kunnen factureren. Nee, dus daarvan zeg je eigenlijk wel van ga met elkaar in gesprek en probeer in alle redelijkheid uit te komen. Paulien, liquiditeit is voor ondernemers natuurlijk erg belangrijk. Waar moet ik aan denken? Je wil heel graag weten hoe lang je nog aan je betalingsverplichtingen kan voldoen in deze situatie. Dus daarom is het zo belangrijk. Ja, en kan je een concreet voorbeeld daarvan geven waar je tegenaan zal lopen of wat je misschien kan doen
als je ziet van, hé, wacht even, dit hou ik niet zo heel lang meer vol? Ja, je gaat inderdaad kijken of er facturen zijn, vorderingen die je uit hebt staan, die je misschien wat sneller kan innen. Maar ook bijvoorbeeld als je vaste lasten hebt, zoals bijvoorbeeld je moet je hypotheek van je bedrijfspand gaan betalen, kan ik daar misschien uitstel van betaling voor krijgen. Oké. Dus dat betekent eigenlijk ook weer in gesprek gaan. Ja, met banken, met eventuele verhuurders misschien. Dus aan de ene kant kan ik misschien wat sneller mijn geld binnenkrijgen aan dingen die ik al gedaan heb. Dus facturen die ik al verstuurd heb. En aan de andere kant kan ik nog regelen dat ik betalingen kan uitstellen. Ja. Dat je in ieder geval een overzicht krijgt, ook als dat niet lukt. Maar dat je in ieder geval dat in beeld hebt, zodat je verder kan gaan kijken. Ja. Marije, dingen anders doen. Wat bedoel je daar precies mee? Nou, dingen anders doen. We merken gewoon dat die ondernemers hartstikke veerkrachtig zijn die ons bellen. En die geven ook eigenlijk voorbeelden over hoe je dat nou zo goed mogelijk kan doen. Want dat zijn aan de ene kant regelingen of kijken naar, naar de voorbeelden die net werden genoemd. Aan de andere kant zit er ook heel veel in het vermogen van de ondernemer zelf. Kan je daar een paar voorbeelden van geven? Nou, wij hebben bijvoorbeeld met psychologen gesproken, coaches, die zeggen, ja jeetje, normaal heb ik echt mensen die bij mij in de praktijk komen. Hoe werkt het nu met videobellen? Ik wil eigenlijk gewoon doorgaan met mijn cliënten, maar dan op een andere manier. Nou, videobellen, daar zijn bijvoorbeeld vragen over. Maar ook van, hé, hoe kan ik nou mijn personeel op een andere manier inzetten? Ik wilde altijd al een keertje verbouwen. Kan ik niet nu zeggen, we gaan nu gewoon maar eventjes zorgen dat het restaurant geverfd wordt of, in ieder geval het personeel. En mag dat ook? Mag je je personeel op die manier dan ook inzetten? Als je bijvoorbeeld een horecaonderneming hebt, je hebt nu moeten sluiten, je denkt van, ja, maar er moest toch nog geschilderd worden, laten we dat dan nu maar met z'n allen oppakken. Nou, mijn collega zei dat al. Het gaat natuurlijk allemaal over het goede overleg. Als jij tegen je met je personeel uitlegt, je hebt zorg voor je personeel juist in deze tijd. En je kan ook zeggen, nou, het personeel heeft natuurlijk ook begrip voor zijn werkgever over wat er nu gaande is. Dus daarin is ook het overleg gewoon hartstikke belangrijk. Ja. Een ander voorbeeld was is van een decorbouwer. Een hele leuke creatieve ondernemer die belde ons en die zei, ja jeetje, ik ben decorbouwer, vormgever. Ik wil eigenlijk heel snel mijn SBI-code omzetten. Want nu vraagt niemand meer om decorbouwers en ik ben eigenlijk hartstikke handig. Laat mij als klusjesman, ik heb een bus, laat mij gewoon nu even wat anders gaan. Oh, wat goed. En die SBI-code, dat is de code waaronder je geregistreerd staat, wat je precies doet, hè, bij KVK. Precies, ja. Ja, super slim dat mensen dat op die manier aanpakken. Er zijn ook een aantal overheidsmaatregelen. Welke overheidsmaatregelen zijn er? Nou, je kan, de werktijdsverkorting is er, borgstellingskrediet, maar ook uitstel van belastingen en de BBZ voor zelfstandigen. Ja. Willeke, ga ik even naar jou, de werktijdsverkorting. Wat is er precies en voor wie is die toegankelijk? Het is eigenlijk als je personeel in dienst hebt. Dus je hebt echt mensen op de loonlijst staan die tijdelijk of door omstandigheden niet meer kunnen werken. Mm-hmm. Dus dat zijn dan horeca, is dan de horeca, de fitnesscentra, de seksbedrijven die allemaal niet meer kunnen werken. Als je kunt aantonen dat dat voor een bepaalde periode is, dan kun je daar een soort uitkering voor vragen, zodat je niet alle kosten zelf hoeft te dragen. Ja, dan hebben we nog de BMKB. Ja, dat is borgstelling voor het midden- en kleinbedrijf. Die regeling bestond eigenlijk al, maar die is wat eigenlijk bijgeschaafd om dat nu voor ondernemers nog makkelijker te maken om geld te lenen. Ja. Waarin de overheid een stukje garant staat voor zo'n lening. Oké. En Pauline, uitstelbelasting? Waar moet ik dan aan denken? Is dat alleen inkomstenbelasting? Nee, dat geldt eigenlijk voor alle vormen van belasting. Dus dat is voor de inkomstenbelasting, vennootschapsbelasting, voor de BTW. Oké. Oké, dat zijn alle vormen van belasting. En de BBZ, wat is dat voor regeling? Voor wie is die? Dat is bijzondere bijstand voor zelfstandigen. Dus dat betekent dat een ondernemer die tijdelijk in financiële problemen komt, inkomensondersteuning kan aanvragen of bedrijfskapitaal. En moet ik dat zien als een soort uitkering die dan aangevraagd wordt? Ja, dan vraag je een uitkering eraan, inkomensondersteuning noemen we dat. En dat is echt voor ZZP'ers? Ja, voor ZZP'ers en voor iedereen die ondernemer is. Oké. En die dus niet als personeel wordt gezien. Ja. Nou, hele heldere praktische adviezen volgens mij. Tot zover deze praktische adviezen. Dank aan de KVK-experts hier aan tafel. Heel fijn dat jullie er waren. Wil je meer informatie? Kijk op kvk.nl/coronaloket. En wil je meer weten over de overheidsregelingen? In de video Overheidsregelingen en Overzicht gaan we dieper in op de verschillende regelingen. En voor nu, pas op jezelf en elkaar. Dag.